Wow, jongens, dit is zo bizar. Dit is echt bizar. Blijf vooral kijken, jongens. Normaal gesproken maak ik horizontale filmpjes, maar nu maak ik een verticaal spontaan filmpje ongeëdit. Zo hop, het web opzetten. Weet je waarom? Omdat ik een petitie heb opgezet gisteravond, dus nu zaterdagochtend 10 uur. Gisteravond om 6 uur, dus dat is 16 uur geleden of zo, heb ik dus een petitie opgezet vanwege de belachelijke uitzending van Gewoon Bloot. Een programma van NTR. NOS of NPO Zapp. Hier, dit programma. Ik laat het zien. Dit programma. Programma waarbij naakte mensen voor kinderen staan met hun penis en alles. Ik citeer van hun. Er werden vragen gesteld over de penispiercing. Sorry, maar dat heeft niks meer te maken met opvoeding of wat dan ook. Wanneer we het gaan hebben over penispiercingen, dan vind ik gewoon, dat hoort niet thuis in het gezicht van kinderen. Dat hoort niet thuis daar. Dat hoort niet thuis in de klaslokaal. Dat hoort niet thuis op televisie. Daar bij NPO Zapp, bij kinderprogramma's. Wat is hier gaande? Het is zo bizar. Het is zo bizar dat het controversieel geworden is om dit te zeggen. En er zijn dus mensen die noemen je dus al extreem rechts als je hier tegen in opstand komt. Maar goed, ik ben er tegen in opstand gekomen. Ik ben er een petitie tegen gestart. Omdat ik dacht, het is zo gestort. Ik zag het langskomen. Ik zag dat nog niemand een petitie had gestart. Ik dacht, dit moet ik beginnen. Ik had het nooit verwacht. Ik dacht, ik doe maar gewoon wat. We zitten nu al tegen de 10.000... tegen de 10.000 handtekeningen aan. Ik ververs de pagina nu even. Ja, je ziet, het duurt heel lang. Het ligt niet aan mijn internet. Hier, boom, 200 erbij. Wat lang. Het duurt dus wat lang, omdat heel veel mensen op die server zitten. Ik heb uitgerekend, elke seconde komen er zo'n 1,5 tot 2 handtekeningen bij op dit moment. Het is bizar hoe snel het gaat. En ik wil je dus daarom vragen, als je deze video ziet, like de video, deel de video, en bovenal, klik op de link onder deze video. Dan kom je bij de petitie, vul je handtekening in en deel hem op WhatsApp groepen, deel hem op Facebook, deel hem op allerlei soorten plekken. Zo belangrijk dat we dit samen doen. Weet je, als één persoon petitie deelt, oké, ja, leuk. Maar als iedereen gewoon het gevoel heeft van dit is echt nodig, dat is echt nodig dat er verandering komt in ons land en die petitie invult en deelt, even die paar minuten de tijd neemt, dan komen we er, jongens. En waar komen we dan? Dan komen we in de Tweede Kamer. Ik heb net ontdekt, ik schrik ervan. We staan hier op bijna 10.000 handtekeningen. Over een paar minuutjes staan we op 10.000 handtekeningen. Het is bizar. Wat gebeurt er als we op 40.000 handtekeningen staan? Dan kom ik in de Tweede Kamer. Dan krijg ik spreektijd in de Tweede Kamer. Dan krijg ik zo'n volgens mij van 5 tot 8 minuten spreektijd, als ik het goed herinner. In de Tweede Kamer, jongens. In de Tweede Kamer. En dan, ik zal zeker mijn God First Bro t-shirt aantrekken of trui. Misschien laat ik een nieuwe drukken, even een beetje een nieuw design en zo. Maar jongens, christenen moeten opstaan en moeten gaan staan waar de ongelovigen zijn. En moeten daar gaan regeren, moeten daar de waarheid gaan spreken van Gods woord. Dus ik zal het ook zeker spreken en ik zal de naam van Jezus ook denk ik wel zeker gaan noemen. Halleluja. Maar deze perversiteit moet gewoon een keer gestopt zijn. En tot op heden alleen FVD, alleen Forum voor Democratie en SGP hebben het veroordeeld. Ongelooflijk, toch? 24 uur verder. Alleen FVD en SGP hebben het veroordeeld. Ik weet niet waar ChristenUnie is. Ik vermoed dat ze nogal volgen. Maar je ziet dat het allemaal heel traag gebeurt. Je ziet dat het traag gebeurt. En dat is niet oké. Het is niet oké dat het zo, ja, dat het zo moeilijk moet zijn om dit te veroordelen. Dit zou toch gewoon common sense moeten zijn? Het is toch niet normaal dat iemand met zijn piercing penis voor de kinderen hun ogen staat? En dat er dan vervolgens vragen langskomen over de grootte van dat ding en wat dan ook. Jongens, dat zijn vragen die je mag stellen op je 16e, maar niet op je 11e. En weet je, op je 16e mag je het zelf beslissen. Dan hoef je niet gefaciliteerd door school en NPO. Nee, niks daarvan. Dat is niet ongewoon om dit te vinden. Weet je, en genoeg van die kids hebben misschien misbruik meegemaakt. Wat moeten zij er wel niet van vinden? Dat ze pas een naakt van volwassenen voor hun zien. En dat hebben ze de weekend daarvoor ook al om 11 uur 's avonds meegemaakt. Een familielid naakt voor hun stond. Hè? Wat dachten we daarvan? Super confronterend voor kinderen. En dit gaan we nu doen, hè? Alsof er niks aan de hand is. En wat zegt de kijkwijzer Instituut van Nederland? Die zegt, zo alle leeftijden, niet eens een naaktheidswaarschuwing. Niet eens een naaktheidswaarschuwing. Waar zijn deze activisten mee bezig? Dit is niet oké. En daarom ga ik naar de Tweede Kamer en ik ga jouw steun erbij gebruiken. Want weet je, we willen ook niet stoppen bij 40.000. Misschien over een paar uur is deze video weer gedateerd en zijn we bij 40.000. Maar we gaan gewoon door tot die 400.000. Volgens mij dwingen we dan een reactie van het kabinet af. Come on. We gaan gewoon door totdat
dit op de 21ste, want we willen op de 21ste beginnen met de uitzendingen, dat het op de 21ste dit niet meer wordt uitgezonden. Dus we hebben nog twee weekjes. We hebben nog twee weekjes, dus klik op de petitie na het kijken van deze video en deel de petitie. Zo belangrijk. En come on. Oh, hey, nu je hier toch bent, like de video en abonneer eventjes. Belangrijk. Laters!